De laatste tarierings worden nog dien voordat de eerste etappe van Burgum naar het Gelderse Epe van start gaat. Vanwege de coronamaatregels moet er hier en daar nog wat onpost worden. En dus zit er ook geen massaal startschot. Je mag maximaal met 4 mensen fietsen, 1,5 meter afstand. Wij hebben besloten niet meer dan 2 mensen tegelijk fietsen. We fietsen in estafette, dus iedereen fietst op afstand van elkaar. Je mag niet in groepsverband. Ja, het is een beetje apart, maar dat zijn we ook. En we laten zien dat juist in deze gekke tijd je toch heel veel kan doen. Maaike en Sander uitdroegen ham binnen 2 van de deelnemers. Ze fietsen alleen nog de eerste etappe mee. Ja, ik heb zelf autisme. Ik heb pas vrij laat de diagnose gekregen, toen ik 25 was. Dus ik fiets eigenlijk mee voor alle meisjes en vrouwen met autisme. Eigenlijk is het een groep die veel gemist wordt door professionals en ook veel onbegrepen wordt door de neurotypische mensen hier in de samenleving. Dus daar mag wel wat meer aandacht voor komen, ja. De tocht zelf zorgt het voor al voor resultaat. Afgelopen maanden is deze groep steeds hechter geworden. We zijn steeds vaker gaan trainen. Iedereen van huis uit, want je kan niet bij elkaar komen. We hadden al een WhatsApp-groep met elkaar, dus dan worden al heel veel tips en ervaringen uitgedeeld. En ook lekker alle autistische tips en ervaringen al. Dus de route is helemaal nageplozen, geen detail hebben we gemist. En het geeft toch wel een bijzonder gevoel om nu al hier met z'n allen te zijn en onderweg elkaar tegen te kunnen komen. Ja.